laagdicht aan de schapen Onweerbare schaapjes, ach, hoe groot is uw geluk! Gij graast tezamen in het veld, bevrijd van zorg en druk. Zo ras gij zijt verliefd, ziet ge uw weerom beminnen. Ge hebt nooit oorzaak tot geklag. Geen noodloze zorg beheerst u dag aan dag. De liefde volgt uw natuur in uw geruste zinnen. Gij smaakt haar zuivere weelde en kent haar smarten niet. Geen staatzucht, eigenbaat of snode arglistheden, die de oorzaak zijn van ons verdriet, zijn ooit bij u gezien, die altoos zij tevreden. Het is echter waar, dat gij van reden zijt ontbloot? Dat deze schat alleen aan het mensdom is geschonken? Ach, onnozel vee, dat voordeel is niet groot. Benijd ons nooit die gift, hoe schoon we er ook mee pronken. Die vierde reden, bij de wereld zo geacht, kan niet beletten dat de driften ons vervoeren. Een weinig wijns kan haar ontrusten, haar beroeren. Een dartelwicht kan haar beroven van haar kracht. Zij doet ons duizend doden sterven en scheurt ons hart op wreedst van een. Dit is al de bijstand die het immer kan verwerven als het haar om hulp heeft aangebeen. Want altoos even streng van zinnen en tevens veel te zwak om de aanval uit te slaan, kant zij zich tegen alles aan, terwijl zij echter niets kan winnen. Gij hebt, van uw hond bewaard, den vreden wolf die niets in het vreselijk woede spaart en al de vijandschap der felle bosgedrochten veel min te vrezen dan wij mensen onze tochten als zulk een boezemplaag op ons het opzicht heeft? Ach! Zou het niet beter zijn dat we onze dagen sleten in zachte ledigheid, gelijk gij tezamen leeft? Ja, dat wij bleven gans verschoven, gans vergeten, dan met een ongerust gemoed vernuftig, wijs en schoon te wezen, steeds beroemd te zijn door afkomst, geld en goed? Die valse schatten van de mens zo hoog geprezen, zijn min van waarde dan uw ongevoeligheid, die nimmer u tot kwaad verleidt? Zij knagen ons gemoed door vrede, zorg en pijnen. Wij willen hen, ofschoon ze ons strekken tot verdriet, altoos behouden. Maar helaas, wij denken niet dat tevens zij en wij gelijk een droom verdwijnen. Niets is er op deze aard, waar we ook onze ogen slaan, op welks bestendigheid men immer staat kan maken. De wankele fortuin schikt de ondermaanse zaken nadat haar wufte zinnen slaan. Al wat wij dag op dag door kloek vernuft verrichten. Maakt ons nooit schootsvrij voor de minste van haar schichten. Graast dan, o schaapjes, graast, blijft in uw dwaling vrij. T genoegen u zonder wet en kennis steeds te leven. Schoon ons een ijdele waan meer voorrecht schijnt te geven, gij zijt veel wijzer, veel gelukkiger dan wij.